In Arem wordt joh de generale van de PC verkeerd. Een verslag van Germ Steenekes. De PC-winners van Verlien hier Gert-Anne van der Bos, Daniel Iziger en Teka Triemstra. Al vol lees neemt de dubbele share uit. Dit seizoen is het parcours goed voor 4 vrije formatio-winnings. En dus een van de favorieten van de 162e PC. Nou, ik denk wel dat het dicht bij elkaar zit. Dit was dat wij van heel veel parcours wel verliezen kunnen. Dus maar het luidt vooral in zichzelf wat wij lekker keert en weten wat we kunnen. En dan kun ik vrij makkelijk van iedereen winnen. Maar ik het parcours van Tjesse Steensted van mijn vrouw gewonnen. En het parcours van Johan van der Mul, nou ja, Bouke Triemstra die doet het nog heel goed. En Jan-Dirk de Groot uiteraard. Dus ik denk dat de 4 wat uitrennen. En dat de rest, dan won Gotje dan de rest. Maar ik kan je net oppassen of ik een keer dat zin aan. Parcours Jan-Dirk de Groot, Rensje Pieter Heemstra en Hans Wassenaar wonnen 2 keer, maar halen 5 keer de finale. En maakt je een goede kans op de PC. Ik denk dat dit hier aardig tegen Balkwan zit. Er zijn prachtig goede parturen. Ben ik al hier verschillende parturen die eens wat won hadden. Dus het absoluut kent wel wat worden. Het is net te zeggen dat diegene wint. Iedereen had kans. En daar zitten wij zeker bij. Parcours Jongen van der Meulen, Hielke Bruinsma en Hendrik Koostra liet je correct op tijd in vorm. Nee, er zijn heel veel momenten dit seizoen geweest dat ik denk van ja, dat is de partuur wat u de beste de bus waar komt, maar een week later is die het. En een week later is die het weer. Nou, daar hebben wij een keer bij zitten. Nou ja, we hebben een heel soort partijen gewoon dat we wel goed voorkomen. Maar net allemaal kunnen. Dat laatste stukje dat hebben we even nodig. Nou ja, dat als wat op zijn plek valt, dan wij bij die 4 of 5 toeren. Komende woensdag zullen we zien wat on het langste aanloopt.